Dan moet ik wel even een test bij jou doen. Ja, doe het maar. Hé, weet je, wij zijn van de week bij de vakantie Bijbelweek geweest. Dat is zo leuk en Nou, dat was echt hartstikke leuk. Ja, we waren alleen maar de oudste kinderen, die kennen ons denk ik wel. Want ik ben Flip en jij bent Fleur en samen daar met Flip en Fleur. Ja, echt leuk. We hebben zoveel leuke dingen gedaan van de week. Echt hele leuke dingen. We hebben ook onder andere een clubhouse gebouwd. Ja, een clubhouse, want ik zat nog te twijfelen of het nou Duits was, Engels of zo, of toch gewoon Nederlands. Nou, ik weet het ook niet meer. Maar we houden het gewoon op Nederland. Daarom. Kijk, want dit is ons clubhuis. Misschien hebben jullie hem al zien staan. Ja, vinden jullie die mooi? Ja, het is echt een prachtig clubhuis. Maar we hebben ook gewoon hele leuke dingen gedaan bij de vakantie Bijbelweek. Echt hele leuke dingen met je kinderen en zo. Ja, en dat is echt puur genieten. ja, en allemaal mee en een spelletje gedaan met ganzen. Ja, dus levende ganzen. Ja, Levende ganzenborden was dat. ja, dat is echt Dat leuk. is echt verschrikkelijk En leuk. we hebben nog cupcakes gemaakt. Oh, met van die cakes in zo'n cup, hè? Ja. Dat was ook echt heel leuk. En allemaal bijbelverhalen gehoord. En allemaal zulke soort dingen. Dat is echt genieten. Ja. Dus je kunt... Oh ja, maar bij ons kwam er ook nog een vrouw. Nou, weet je, mevrouw. Mevrouw, de buurvrouw. Oh, mevrouw Duivenvoorde. Ja. Oh, dat klopt ze. Alsjeblieft. Ja, kom maar uit. Niet tegen dat ding aan hoor. Ik ga voor je zeggen. Oh, we hebben misschien ook zo'n versterkeringsding voor jou. Een versterkeringsding. Hallo. Ja. Dag mensen allemaal. Hallo, jullie. Dat zijn gaat goed zo goed. Wat is er gebeurd? Puk is kwijt. Puk met Sina. Jullie moeten zoeken. Puk is kwijt. We moeten gaan zoeken. Zullen wij Puk gaan zoeken? Zullen we jullie helpen? Ja, Puk zoeken. Puk zoeken. Nou, waar zou die zitten? Zit Puk hier? Nee, Puk zit hier niet. Zit hij bij jullie? Kijk onder de stoel, of niet? Kijk even onder je stoel. Zit hij bij jullie? Wat moet je dan hebben? Ja. Puk met CK. Puk met CK. Hij zit er niet. Nee, dat zit ook niet. Ah, kijk, achter de realisatieopening. Nou, hij zit gewoon verstopt. Wat is nou weer meegenomen? Ik denk het. Stiekem het. Maar weet je, ik vind het niet zo leuk dat mevrouw moet eigenlijk voor een luisteren doen. Ze zitten gewoon te lezen en wij zitten die handhandel op te zoeken. Nou, dat vind ik nou niet leuk. Nee. Die vrouw die kan wel best zoeken. Hé, Fleur, corrigeer, ik heb een idee. Wat dan? Ik heb die heuvel van die bronnen liggen van mevrouw Joop, een beetje van jullie Joop. Ja, van die Maar broekje. een broekje. Die is helemaal echt een broekje, wist je dat? Ja. Die is er voor de loop helemaal warm voor. Ja, dat hoor ik heel goed. Ja, ik heb een idee. Mevrouw Duivenvoorde, we hebben uw holsverbanden. Oh, is het weer iemand? Ja, jongen, Ik doe het even mee. Ja. mevrouw, we moeten even gaan zitten. Ja, wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Fleur, kom. Nou, we hebben die zeven sleutels gedaan met vrouwen. We hebben echt, vandaag hebben wij op vakantie Wat bij. hebben jullie vandaag gedaan? Ja, dat wou ik net gaan vertellen wat we vandaag hebben gedaan. Maar wacht even, kijk het even hier. Ik ga het even onder opzoeken die dat kan vertellen. Bij de oudste, hè? Bij de oudste, zie je nog ouder. Wie is er allemaal nog bij de oudste geweest? Oké, ik ga haar vragen. En jullie ook, hè? Wat heb je vandaag gedaan? Proefjes. Oh ja, dat klopt. We hebben vandaag proefjes gedaan. Van je yoga. Huh? Van je yoga. Hoi, jullie ook? Ja, ook. Hier van Anita. Kijk, wij hadden proefjes met Laura. En ze zijn echt leuk. Dat is echt heel leuk proefje met Laura. Mevrouw, Kijk, weet je wat? ik zal het even opleveren. Mag ik daar aansteken? Wat is dat? Doe jij maar, ik hou hem vast. Wat ga je nu doen? Nou kijk, wij hebben iets geleerd. Ik hou hem vast. Kijk. Stel jij maar. Ja, ik weet het ook niet zo goed. Misschien, wacht, ik heb iemand die weet het heel goed. Kom maar even.
Juffrouw Joden weet dat echt super goed. Hoe werkt het nou met die ballonnen? Nou, luisteren. Dat lees je ook in. Nee. Ja, En zij is samen zijn we hebben de verhalen. Ja. Kijk, hè, is die ballon opgeblazen. Stel wel lucht in, hè? Ja. Zo, haast hetzelfde zelf gehad. Wat zegt ze nou? Nou, dat is ook zijn ballons hebben. Oh, Maar dat is hij goed. was allemaal. Nou, ik wou net zeggen, we gaan verder. Mag ik gewoon praten? Tuurlijk. Goed zo. Je moet er een muziek op houden. Maar ja, er zit alleen lucht, hè, in die ballon. Ja. Dat doen ze allemaal. Als je bang bent, dan moet je het doen. Haal maar eens een aansteker onder die ballon. Flik. Schrik! Hallo! Jan Dikke met Noordzee, wat was dat voor een knallers? Hoi, dat was een lekker luid. Fucking. Ja. Jij hebt daar nog een ballon, hè? Ja. Wat zit daarin? Water. Water? Ja. Hoe komt dat? Ja, dat hebben we eigenlijk aangeknoopt. En toen was ik helemaal nat, maar het zit er wel in. Zit er wel in? Ja. Laat zien of het erin zit. Nou kijk, er zit heel veel genoeg in, maar straks knap ik zie. Nee, dat knap ik niet. Niet? Nee. Oh. Kijk dat ding uit. Oh ja, natuurlijk. Dat was goed Ja, doorgegaan. maar we moeten hem terug, sorry, de zendtijd is over. Oké, wat gaan jullie doen? Mevrouw de Duivenvoorde, als u nou van Voorde, hè, niet van Duivenboven, dat dachten sommige mensen, maar dat is heel wat anders. Ga zitten, mevrouw de Duivenvoorde. Kijk, als je nou zo daar een winkel doet, dan knapt hij niet, zeg. Gelooft u dat? Nee, dat geloof ik niet. Zal ik het laten zien bij Fleur? Ik wil het eerst zien en dan geloof Dan ik. doen we eerst even die andere ballon, dan zit je in de water in. Voor de zekerheid, je weet nooit. Zit het water onderin? Oh ja, kijk. Goed. Kijk, dat knapt niet. Ziet u dat? Gelooft u dat nu? Oh, nee, wat leuk. Wat grappig. Ja. Maar wat moet dat nu doen? Bij mij wel. Waarom moet dat? Wat gaan we nu doen? Nou, gewoon Maar maar u gelooft toch dat het niet eruit komt, hè? Oh, ja, dat heb ik gezien. Ja, We hebben dat gewoon ook uit. nee, kijk, dat is gewoon heel netjes. Die lamp. Kijk, we houden nu zo en nu zo. Nou, dan gaan we wat halen en ophalen. Gaan we snel naar huis toe. Gelukkig niet. Geef maar. Die vrouw is er door. Hé, jullie staan nog uitgaan. Ik maak er even passen. Nou, oké, zo. Die puppen zich aan. Maar die mogen kunnen. Wat aanhouden. Moeten we dat versterker in steen hier laten? Alsjeblieft. Er zit allemaal haar aan.